voorbereidingen van het Tinkerkaan. En dan ga je op het Jozef en Maria bij de kerk water. Dus weer greep als kant. En kijk, dat we er ook eens lekker mee kunnen gaan doen. Was de wereld nou eens omgedraaid, 3 dagen normaal, de rest voor gekkigheid. Nou, we gaan eens klaarmaken voor de opnames bij de muziekcafé. Komen jullie mee? Allah en het kerstmis kijkt in de zaal. Viert kindje Jezus met Jozef carnaval. Was de wereld nou eens omgedraaid, 3 dagen normaal, de rest voor gekkigheid. Was de wereld nou eens omgedraaid, 3 dagen normaal, de rest voor gekkigheid. Dat lijkt me nou echt super gaaf, dan zit iedereen in de zomer nog Allah en met kerstmis kijkt in de zaal. Viert kindje Jezus met Jozef carnaval. Was de wereld nou eens omgedraaid, 3 dagen normaal, de rest voor